Jos beziekt het ek een werk uit de ziekje om hem inspireren te laten. Maar dat gaat mooi zo. Hij zocht stil om hem heen en maakt het ek haast geen contact met de oren. Miranda ziet hem thuis op om te leren wat er is. En dan wordt vlug duidelijk dat Jos alle reden had om stil te wezen. Rotweek achter de rug. Ja. Ja, absoluut. Goeie vriend van ons. 63 jaar. Overleden aan kanker. En ja, dat was niet makkelijk. Hij mocht niet ouder worden dan 63. Dus, maar goed, zo zit het in elkaar. Zo zit het leven in elkaar. Dus het is niet anders. En je neemt het mee in je opdracht. Ja. Ja, dat kon niet anders. Waarom niet? Waarom kon het niet anders? Dat Nou, zo... Ja, nou, ik bedoel, als je aan het schilderen bent, heb je gedachten, vooral als je een opdracht krijgt op een gegeven moment. Ver is overleden 3 dagen voordat we in Leeuwarden waren, dat we die opdracht kregen. En, dus ik heb nog niet veel tijd gehad om te schilderen, omdat dat vorige week allemaal gebeurd is. Maar dat gaan we wel redden. We gaan deze week gewoon dag en nacht door. En dat zal gebeuren met het werk van Willem van Althuis. Dat past het best bij hoe het Jos hem deze dagen vielt. Ja, Willem van Althuis. Willem van Althuis heeft het geschilderd. Het is een werk uit 1990. En wat je met hem ziet is, hij probeert zich tot het landschap te verhouden. En dan niet te registreren van wat er allemaal te zien is. Maar echt uit te gaan van wat is nou het belangrijkste van het landschap, waardoor het bijvoorbeeld mijn bestaan ook beïnvloedt. Dus de rust van het landschap, of de wijdte van het landschap, of de horizon. En dan zie je dat je dus heel erg ver kunt afstappen van wat je ziet, terwijl het werk nog steeds gemaakt is, terwijl je er naar kijkt. Om het uiteindelijk zo te laten werken als je zelf wilt. Daarmee geeft hij dus ook aan... Jos wint het in Amsterdam, maar komt vaak op Skielge en viel hem thuis in het lege loon. Je herkent het direct, al die keren dat wij naar de Schelling zijn geweest. En dan maak je dagen van regen, van wind, van zon, van alles mee. En dan kijk je soms ook wel eens over het Wad uit, naar richting Harlingen. En dan zie je precies wat hij geschilderd heeft. Dat je dus de overgang van water naar lucht niet meer ziet. En dat vond ik een geweldige schilderij. Ik bedoel, als iemand dat in zo'n eenvoud neer kan zetten, ja, dat vind ik geweldig. Dat zou ik niet kunnen. De leegte van het schilderij zal ik het plak wezen dat Jos zijn verlies in u drukken wil. Toen ik vorige week bij de kist stond en hem daar zag liggen, en dan zie je een leeg lichaam. En dan denk je bij jezelf, ja, waar is zo iemand nou gebleven, weet je wel. Ja, toen dacht ik van, daar moet hij zijn. In het schilderij van Althuis, die overgang van wat je niet ziet, daar moet hij zijn. We gaan deze week heel hard aan de gang. En dan hoop ik dat het te zien is. En is dat ook heel kwetsbaar? Ja, best wel. Ja. Nou, het is ook kwetsbaar, maar dat zie je al, hoe kwetsbaar alles is. Ik bedoel, als iemand te horen krijgt dat hij kanker heeft en die is met 4 maanden weg. Nou ja, hoezo kwetsbaar? Alles is kwetsbaar.